me blijven praten. Ik heb er altijd voor gewaakt om tegen Tonio iets lelijks over jou te zeggen. Ik vind prima dat Tonio zijn ouders zo gekend heeft. Pratend, kibbelend, maar zelden in ijselijke stilte. Heb jij nooit de behoefte om eens flink uit te janken? Als ik jou de tranen zie stromen, dan heb ik voornamelijk de behoefte je hevig te troosten. Ook al zijn er voor sommige bijkomende verschrikkingen geen woorden. Als de woorden op zijn, kunnen we elkaar gelukkig nog omhelzen. Ik hou van je, vind je? Maar wij blijven gelukkig in gesprek. Soms met harde woorden. Hij was een voorbeeld voor ons. Er is geen terug. Het is zo'n moment waarin tot je doordringt dat Tonio er niet meer is. Hij is niet dood. Ja, Jan. Hij is ontwaakt uit de droom die het leven is.